Een echte oude schoolbus kwam maandag voorrijden bij de Titus Brandsma School in Brunsum. In de bus kregen de groep 8 leerlingen uitleg over de verschillende scholen die zijn aangesloten bij LVO Parkstad. En zo kan er misschien makkelijker een keuze gemaakt worden voor de aankomende brugklas. Hey, hallo dames, wat komen jullie doen hier? We moesten hier vragen beantwoorden en zeggen. Ja, we moesten vragen opschrijven van de school. En dan worden die beantwoord. En jullie zitten in groep 8? Ja. Dat heeft te maken met de schoolkeuze wat jullie moeten gaan doen hierna, toch? Ja. Weet je, hebben jullie dan een idee naar welke school je gaat? Naar Amer College. Weet je al zeker? Bijna zeker. En zijn je punten goed genoeg? Gaat wel. En hoe zit het met jou? Ja, ik heb geen flauw idee. Dus dat was zo'n beetje jullie eerste contact met de middelbare school, hè? Ja. Spannend? Ja, ik vind het wel spannend, ja. Ja, vooral als ik er nog nooit ben geweest. Gaan we vlug de bus vandaan, ja? Oké. Of zou meester Jan jullie misschien nog een jaartje extra willen houden? Nee! Ook niet. Nou, dat worden nog een paar hele leuke laatste maanden. Dat is in elk geval duidelijk. De kinderen worden voorgesteld aan een aantal brugklasleerlingen. Ze kunnen vragen stellen en er wordt een spelletje gespeeld. Het bestuur van LVO Parkstad vindt het belangrijk dat de kinderen goed geïnformeerd zijn voordat ze hun keuze maken. We willen met onze leerlingen van de brugklassen, dat zijn dus van de 4 scholen of 5 scholen, Boekland, Emma, Grootjes, Rommel en Sint-Jan, willen we juist naar de basisscholen toe gaan. We weten dat op die basisscholen kinderen vaak met veel vragen zitten. Nou, ze kunnen ze nu aan de brugklasleerlingen stellen en die kunnen dus een antwoord geven, ja, wat deze kinderen volgend jaar te wachten staat. Nou, was dat ooit Carbon College, maar die naam is helemaal verdwenen. Hoe zit dat precies? Ja, nou, Carbon College is inderdaad verdwenen, de naam. Dat heeft te maken met het volgende. Wij vallen onder het grootste schoolbestuur van Limburg, Limburgs Voortgezet Onderwijs in Sittard. Zij hebben een deel van hun scholen verdeeld over regio's. Nou, in LVO Parkstad, dat zijn niet 4 scholen, maar er hoort nog een 5e school bij, namelijk het Grootjescollege in Heerlen. Ja, nou, op dat moment moet je natuurlijk naar een andere naam toe en dan kies je natuurlijk niet meer voor Carbon College. Maar we hebben dus gewoon allemaal onze eigen namen weer terug. Deze bus rond laten rijden is er ook een klein beetje zieltjes winnen natuurlijk. Ja, uiteraard. Ik bedoel, we zitten in een markt die behoorlijk aan het krimpen is. Nou, en je wilt natuurlijk proberen zoveel mogelijk leerlingen te behouden en als het kan nog te groeien zelfs. In hoeveel dagen en hoeveel scholen gaan jullie bezoeken? We bezoeken 38 scholen in 9 dagen. Scholen konden hier zelf voor inschrijven. Dus het is niet zo dat wij scholen hebben aangeschreven. Wij komen met de bus bij jullie langs. Maar we hebben gewoon het aanbod gedaan. Jullie kunnen er gebruik van maken. En 38 scholen hebben gereageerd. Een beetje goed kunnen zien wat de verschillen waren tussen de scholen. Ja. Wat zijn die verschillen dan? Sommige zijn kleiner dan de andere. De kantines zijn verschillend. De andere heeft VMBO, de andere HAVO. Het is allemaal verschillend. Wat wil je zelf? Ja, het ligt eraan wat ik score. Ik wil wel liefst HAVO of VWO. De tournee gaat voorlopig nog wel even door. De tournee gaat door en kan eventueel gecontinueerd worden. Hè.